jongens, nou, Boeke had vandaag wel een paar keer wekker geweest. Moest een beetje googelen. Maar over het algemeen gaat het vrij knap. Wij brengen van de morgen naar de dierenarts. Hyper de piep. Hoera! Hyper de piep. Dit gaat best. Hoera! Hey, een nieuwe dag. Een nieuwe vlog. En ik zit bewust net het witje goeie, want het is net echt een goeie dag. Want, nou ja, ik zou nou even vloggen dat ik de versiering van zaken zien je op je soort. En dat zaken dan mooi mannen van buiten komt dan, jee. Maar let er nou krijg wat slims bij wezen. En dat is het volgende. Boeken zien poort is brutsen. Hij wie zo druk aan het watchen en hij sprong en hij kwam verkeerd al en nou is zien poort stikken. Dus ik ben een beetje van de kaart. Jelke en Chibbe ben mij naar de beste dokter. Waarschijnlijk kan de het net meer geholpen worden, maar wel pijnmedicatie en in de rust. Want ja, hij kon er natuurlijk net op stingen en die hem hartstikke zeer. Echt super zielig. Ja, dus dat wordt morgen een hele oren je dan plant, denk ik. En ja, ik ben heel benieuwd dat ze hem daar vannacht horen. Of dat die medicatie gaat en eerst weer naar Hoersmaand. Of dat ze hem daar horen en dan moet man even opereren. Ik hoop eigenlijk dat hij net weer in die auto hoeft. Want nou, dus voorheen vond het heel leuk om in de auto. Maar Boeken vindt het echt verschrikkelijk in de auto. Dus ik hoop net dat dat hoeft. Nou ja, samen nou wel een beetje begrepen. Heb ik eigenlijk helemaal net zin om slingers en ballonnen op te hangen. Ik weet het even net. Ik denk dat ik eerst maar even in de hoes wat oprijden ging. En dan even zien dat ik middernacht als zetten kan om dat te doen. En dan was misschien aasen even en oors. Maar dat zaken naar squallen is of zo. Dan, als hij dan thuis komt het squallen, dat het er dan hinget of zo. Nou ja, net zo'n goede dag. Wel een nieuwe vlog. Ja, het leven is net altijd alleen maar roze geur en maneschijn. Hoe is dat ik maar neemt. Dit soort dingen jij direct bij. Dus ik denk van, kijk, ik wil net vloggen. Maar ja, ik doe het al. Ik hoop zo dat Boeken er weer bovenop komt. Want ik kan mijn maatje nog net missen. Dit was mijn eerste echte eigen hoen. Ik hou hem op een hechten. En ik zit nog in praktijk. Ik wil of net de versiering van zaken zien. 6/4 op in zo net. Nou, ik zei correct van, ik denk dat ik het misschien wel net versieren ga. Maar ik had het wel versierd. Want ik denk als mem zijnde dan jij je toch wel te vatten zorgen dat zaken een hele mooie jitje had boren. En zaken wil wel een beetje verdrietig, hè? En daarom kwam ik beneden. Omdat ik moest zien hoe het met Boeken ging. Maar toen kwam ik beneden en ik dacht van wow. Wel mooi toch? Ja. Want hij kreeg bellen en het komt wel weer goed met Boeken. Nou, oom Chipper. Op het chippen, ja. Die komt dan als een Ja. Boeken. Ja. En Boeken hier de poort op 2 plakjes stikken, maar de dokter koert wel weer meidje. Ja. Oké? Het was bonken. Ja. Ja. Maar zaken ziet wat ook Boeken in, dus die kwamen naar beneden en waar waren we met hem toen mee bezig. Ik wist niet of heb je maar bezig hier. De verrassing wil wat van hen en ik zei, dus hè? Nee. Nou kon ik wel vrije vies, dat is mooi. Ja, ga ik het wel mooi versierd? Ja. Zullen we even chillen wat we die nou? Ja. Ja. Weet je dat wat? Ja, mij zo chillen. Dit. En dat. Ja. En wist je wat er op staat zaken? Nee. Er staat Happy Birthday. Wist je wat dat betekent? Ja. Van harte? Lukwensen. Van harte lokwensken, maar dan in het Engels. En er zit al hier En wat staat hier? baltjes op. Het is een beetje voetbalthema, hè? Ja, wat staat hierop? Dit met voetbal. Maar wat staat hier? Wat staat hier? Hetzelfde. 2 keer Happy Birthday. Dus eigenlijk staat er 3 keer Happy Birthday, Happy Birthday, Happy Birthday. Hier. Ja. A. I. Beurs. Happy? Ja, dat lijkt correct, zit er happy, maar in het Engels is het een e. Dus dan wordt het, Happy. ja, net happy, maar happy Maar is birthday. dit wel happy? Ja, in het Engels is het, spreekt de a uit als een e. Dus dan is het happy birthday. Happy birthday. Ja. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ja. Nou ja, Jelke en Chibbe die komen dus zo weer rond bij Boeken. Hij had medicatie gekregen, dat het heel rustig is. En ik hier maar onjaren, dan moet hij maar in een box van Ildau. Dus die ga ik leeg hellen. Of je moet een nice op een groen. Ja. Maar we gaan even zien. Maar vonden je dit wel grutter?
Ja, en dan kan er net, ja, ik denk ook net dat er steen giet, maar dan kan er daar mooi in blijven. En dat is zo'n boxkleed die kist weer aannemen, dus dat lijkt me wel praktisch. Want die laat wel iets zo met je voetje. Ja. Dan gewoon lang. En dan kun je even touchen. En ik had het. Nee joh, nee, nou, dan ben je weg dichtbij, hè? Ja. Dat lijkt me verstandiger. En dan was dan, nou, wie wel even. On de achterkant is die letters. Dat is het wit, hè? En dat is niet Ja, zo mooi. dat is net zo mooi. De vak, dat is mooi. Nou, ik zal zaken op bed doen. Misschien dat hij sliepen wil. En dan Nee, ik wil boeken hoop ik zo zien. dat boeken lekker rustig in slaap valt hier. Nou, zaken leidt op bed. Ik hoop dat hij lekker in slaap valt. Nou, ik ben toch wel blij dat eigenlijk dat hij die ballonsjes dat ik al even zien had. De kinderen even zijn zin verzetten. Want hij is best wel een beetje van de kaart. Snap ik wel. Dat is echt zijn maat. Dus, maar nu had er even die flasjes in de ballonsjes zien. Dan kan er lekker bij dromen en hoe zie je je. Dus, nou ja, ik denk ik mag me toch maar correct even zetten en die knop om. Ga ik wat verdieverdage en nou ja, ik wacht tot Jelke en Chip thuis komen. Ik ga nog lekker mijn boeken en Jelke en even in rust. En dan let ik je mom aan hoe het een keer is. Hey jongens, nou, boeken had vandaag wel een paar keer wekker geweest. Moest een beetje googelen. Maar over het algemeen gaat het vrij knap. Wij brengen hem van de morgen naar de dierenarts. En dan wordt er geholpen. Jelke heeft hier nog een foto van hoe de breuk weer. Zie hier, erop midden. Ja, kun je het lezen? Nou, dit is gewoon de skiebonken. En dit is het koetbonken. Ja. Nou ja, kies zien, die is Beide dwars erop. stikken. Ja, Daar is een breuk en daar. ja, en dan wat er opereerd wordt, krijg je er een plaat in of zo. Maar nice, het trieste nice. Is Maar de gelukkig doet ik heel mooi nice. Omdat ik ben Judithje. Want u is grote kerel is je size hier. Had je maar even schat. Er zit een muziekplaat in. Ja, maar muziek. Dit is heel dan. Lekker muziek. Congrats on your birthday. Let's party. Ah, die eerste dat ook lekker, hè? Cool, wow, super. Maar Nou, die matje. maar smeer maar jongen. Oké, hier is iets. Het is het. Een voetbalbal. En help. Gaan wij nog zien misschien. Zo, wat vind je ervan? Leuk. Ja? Zit er op slot? Oh, dan was er de sleutel op mijn boezem pakken, want ik had de hand vol. Handig zijn zoon van Sijs, die kan gewoon helpen, joh. Het is een flats. Kom maar. Yep. Maar dit in de kofferbak misschien? Dat is wel handig, denk ik. Maar we net aan het rieden. Nee, doe kist met hem te goed leren. Past heel mooi. Nou, ik mocht de tractatie even mijn zaken in de klas brengen. Dus, en we gaan nog een mooie foto maken. Ik weet dat dan met woordje in kennen. Steekt er in de klas en dan steek ik op het bord zaken, zij is hier. Dus leuk, toch wel mooi. En dan werd al gefeliciteerd op het plein. Dus nou, ik denk dat het wel een mooie dag had. En dan vanmiddag nog even lekker taart eten. En nog een paar orencadeautjes. En dan, ja, en wat dat betreft een slagerij. Hey boeken. Wij gaan onderwijs naar Roden, want in Dracht niet in je plak, hè? Nee. Dus boeken met in Roden opereren worden. Dus we gaan onderwijs naar Roden. Hij is hartstikke rustig. Ik vind er roos niks aan in de auto, maar het maakt het hem nou al je net zo vol uit. Maar ik je nog bij bed te krijgen. Hey Saga. Hoe weet je het op squallen? Leuk. En weet men hoe te verjeetje vieren op school? Vertel eens, hoe vieren je op squallen? Vertel me dat De eens. meeste taart dit keer Ja? en de meeste even wat opzetten. Op het digibord? Ja, daar is eigenlijk al een foto van. Dan hebben we daar dus een taart uit zikje, ja? En dan was zo'n ding en ik kon voetballen opzetten. Ik zeg eerst al in mijn oording, maar toen scrollde ik daar en ik dacht van, oh leuk,
voetbal. Dus dat is een soort van voetbaltaart bakken. Ja, mijn slagroom en zulke chocoladedingetjes, maar zo'n koekje eronder. Oh, wat heerlijk. Dus, en dan maar waar ik maar echt taart had, denk. En dit is chocoladetaart helemaal bedekt met chocolade. Ja, maar staan we de shit. Een chocoladetaart en een appeltaart. Kies kiezen. Ik ga van Maar dan krijg je een slagroommaatje heen. En dan krijgen we aan al even zitten. Dan komen pakenbeppen en orenpakenbeppen en openbeppen. En dan krijg je een cadeau. Wie ik nog wat van die binnenkamer zaken? Het viel wel als chocola. Oeh, nou, zullen we het echt? zijn niet match? Oh, shit, dit zit mijn tapeface. Oeh, nou, ik denk iets anders, hè. Een boekje. Een boekje. Wie keer zat de chocolade zit? Dat is niet zo klein, denk ik. Nee. Wat staat erop? Hoera, ik kan woorden vormen. Oesje, die is wel. Want dit is de p. R. Maar het is peer. Maar dit even een p worden. Dit is wel een leuk ding, ja, zaken. P. E. Je moet de r zeggen. Nou, zaken. Ik doe de eerste taart. Oeh, size hier, size. Oh, bliksempiebe. Oh, sterker dan schiet. Ja? Hyper de piep. Hoera! Hyper de piep. Dit gaat best. Hoera! Kom op! Goed zo. Van harte gefeliciteerd, jongen. Dank je! 5 minutes later. Paken zilveren, paken zilveren, paken zilveren in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hyper de piep. Hyper de piep. Hyper de piep. Hey, zij zie je, jongen. Van harte lokmees kapot. Je hebt gehoord, jongens. En dat mag ik doen. Zaken nooit. Oh, lekker. In de molen, in de molen. Let eens even zien, wat has gekregen, jongen? Oh, en de bal is gekregen? Ah, kom. Kibbel, snel, snel, snel. Kun je van een groen eten? Zo volle leiter. Kom je bij het skuiltje. En toen heeft een net krijgen en dan kun je punten scoren, hè? Let mij maar eens even zien, hoe werkt dat alweer? Hoe werkt dat alweer? Zo, let eens even zien. Ja? Als 100. Ja, dat is, dus als het er de midden is, dat is 100 punten. Ja? Als ik kan, als 400. Dat is onder. Onder is 400. Ja, en boven is 400. En boven is 1000. Nou, let me eens even een scotje. Beetje van hier de volgende rijdt zich nog. Let me eens even zien. Kant. Aan de kant, ja. Ik ga naar de kant, ja. Wat meer aan de kant, ja. Oeh, haast 400 punten. Nou, een keer zaken. Maar schaatje in de groene. Oh. Ja, Jess is ik wat te heen geven. Misschien nog een keer meer. Maar misschien is het ook handiger dat ze in de theatertuin. Kom, maar haast wat meer rond. Ja. 3, 2, 1, go! Oei! Ja! Ja, een keer. Zie je die beter? Ja, maar ik moet leren. Daar verder ding om te leren. Hartstikke. Ja, had ik stiekem even de chippy van jaren. Nou, beziek je dus. Ik denk de 400. De 400. Dat die het makkelijkste is. Oké, nou. 3, 2, 1, go. Ja, 400 punten. Maar van mij zoest op die, hè, net? Die. En toen wordt het die. Of hier steek je in de holle. Ja. Oh, vet knap. Omdat je ook deze doel dan exact dingen. Ja, En met deze kun je niks koppen dus. mooi man. Oké, zet hem op, Famke. 3, 2, 1. Hey! Woehoehoe! Nou, Lois. 3, 2, 1, go! Oh, mispoes. Oepsie. Bye bye.
Edouard! Hey! Hey! Nou, we kregen een telefoontje hoor van de dierenarts. En er was een spoedgeval tussenkwam. Ah ja! Dus Boeke kon het net helpen worden. En ze houden hem vannacht en opereren hem dan morgen. Maar hij weer heel relaxed en rustig. En nou, waar hij dat hij een goed plakje had. Dus nou ja, we moeten nog even geduld hebben. Dus hij komt net thuis. Dus dat is op zich wel schande. Nou ja, dan hoop ik hem morgen op Helliken. Zaken had al je moois gekregen. Al je cadeautjes. Al je leuks. En natuurlijk de voetbalgoal en de goals en het net, wat er vak in en een bal en een vliegtuig. Ja, echt superleuk spul. Heerlijke middag met de familie. En vreed hadden we echt grutfeest. Dan had er een kinderfeestje en daarna komen nog wat vrienden bij de band. Dus dan gaan we echt feest. Dat doen we in het theatertuin. Maar joh, die echt al super. Dus ja, volgens mij hebben we verder een hele mooie dag, ondanks alles. Ik zou zeggen, vond dit nou een leuke vlog? Abonneer je. En zet een blauwtje omheen. En via het net de chill te downloaden van die tablet als telefoon. En ten je chitsvlog.